Oh, ik ben op boord. Ik ben op boord van de Prinsenhof. Jazeker. Op hoe heet is de boord ook alweer? De Marprinses. De Marreprinses. Ja, de koningin is op de Marreprinses. En Joet, gaan wij even het excursiezin volgen van deze boord. En ik zit hier naast een hele leuke vrouw. Ja, dat wil je zitten. Ja, dan mag ik Joet maar op tafel zitten, tafel yoga. En Jo binnen? Ansje, ik ben Brechtje Vlechtje. En waar komen jullie bij? Balk. Balk! Daar ben ik laatst echt de ziel in geweest. Ja, maar daar is het mooi. Het is prachtig. Ja, daar is het mooiste. Daarom geven wij dit vaak veel. Oh! Nou, dat Gastenloor. dat is mooi daar. Nou ja, ik ga midden het ziel geweest. Balk. Maar hoe heet het? De oelepannen. Ja. Ja. Nou, maar wie maakt je er even een hele noffelijke dag van? Ja. Wat zeggen ze jou? Ja, Wij zijn er klaar voor. Kleren hoor, ik ben er klaar voor bedoel je? En deze man, hè? Wij ben er klaar Wij zijn er ook klaar voor. We zijn er allemaal klaar. Oh ja, ik moet deze man even wat Fries leren, Joet, Ja. maar het komt al even goed. En we gaan voor een noffelijke dag. ja, dit is dus hier. Wij zijn er klaar voor. Nou, toedeloe en tot later.